we gaan praten over 155 jaar DNA. En we hebben DNA-lid Roy Mohan. Hij is voorzitter van de commissie rond de 455 jaar DNA. En de heer Mohan gaat ons meer vertellen over de activiteiten met betrekking tot de viering rond 155 jaar DNA. Heer Mohan, goedemorgen en welkom in Moment in Taki. Goeiedag, kijkers en luisteraars. Ja, we praten over 155 jaar DNA. En we weten, er is een pandemie, er kan niet echt uitbundig gefeest worden. Maar wat mag zeg maar, de samenleving verwachten over zeg maar, de activiteiten die zullen plaatsvinden in dat kader? Ja, in het kader van 155 jaar volksvertegenwoordiging hebben we zeker wat activiteiten gepland. En we hebben COVID-pandemie en Suriname is natuurlijk ook betrokken daarbij en, ja. En geteisterd door het virus. En de activiteiten we hebben uitgesmeerd over het hele jaar, een jubileumjaar. En een aantal activiteiten die we gepland hebben. Als eerste hadden we een vergadering, een buitengewone openbare vergadering, die zou gehouden zijn op 5 mei. Maar wegens die besmettingen, die cijfers, is het niet doorgegaan. We plannen misschien in het lopen een verdere zeg maar, traject. Ja. We hebben ook een interview, een documentaire interview van een aantal gewezen voorzitters van het parlement. We willen ook een fotoboek, collage maken van de activiteiten van het parlement natuurlijk. En ook hebben we gepland om een gouden munt uit te brengen, een gouden munt te slaan in het kader van 155 jaar volksvertegenwoordiging. Ja. We hebben mevrouw, u bent er niet alleen, u bent samen met mevrouw Gertruda Loseng, hoofdcommunicatie van DNA. Mevrouw Loseng, we hebben zo even begrepen van de heer Roy Mohan dat er een documentaire serie is uitgebracht. Ik dacht dat ik een paar heb gezien. Misschien kunt u ons terugvoeren naar het moment van waar het idee om met zo'n zeg maar, documentaire serie te beginnen. Ja, dank u wel. Het idee om met zo'n serie te komen is omdat je hebt dat de voorzitters allemaal hebben gediend tijdens de periode. Het is 155 jaar volksvertegenwoordiging en ze zaten allemaal aan top. Ze waren in de leiding van het parlement, dus ja. Vonden we het goed om met ze te praten. Om na te gaan hoe zij hun periode als voorzitter hebben ervaren in het parlement. Ja. Wat ze hebben gedaan, welke de stappen die ze vooruit hebben gemaakt en hoe het beleid van hun was afgestippeld. Ja. Hoeveel series zijn er in totaal? We hebben nu ongeveer 4 tot 5 voorzitters. We hebben meneer Ulrich Aron, mevrouw Jennifer Simons. We hebben de vice-president, nu meneer Brunswijk, die we nog moeten interviewen. En andere oude beelden. Ja. Dat wordt ook verspreid over zeg maar het geheel jaar door? Over het heel jaar door zullen we het verspreiden. En na de voorzitters gaan we dan ook naar gewezen leden. Ah, oké. Okay. Ik dacht dat alleen de voorzitters in beeld zouden komen. Nee, dat is voor ons eerste traject. Eerste traject gaan we naar de leiding van het parlement. Mm-hmm. En daarna gaan we uitkijken naar leden die nog in leven zijn. Oh, oké. Okay. We hebben een paar van de activiteiten vernomen van de heer Mohan. Wat zeg maar, staat er nog meer op agenda? Voor het personeel? Met betrekking tot 55 jaar? Ja, natuurlijk kan je het personeel niet zo laten. Voor het personeel hebben we gemeend om een koekel te organiseren later in het jaar. We kijken ook uit naar hoe het gaat met de COVID-pandemie in het land. En afhankelijk van de ontwikkelingen zullen we dan een koekel organiseren. Waarbij wij dan gaan koken en het eten gaan sponsoren aan een tehuizen. Ja, dus de DNA-leden gaan koken of zeg maar de rest van het personeel van We zullen kijken als we met hun kunnen matchen, want het zijn 2 groepen. Okay. Maar ik denk eigenlijk dat het personeel het zal doen. Ah, oké. Nee, om heel duidelijk en specifiek te zijn, de viering van 155 jaar DNA, dit is aanstaande 8 mei. En wat staat er op die dag te gebeuren? Ik denk dat ik meneer Mohan de ruimte zal geven om hierop in te gaan. Ja. Dok, meneer Mohan, wat gebeurt er op 8 mei?
Precies. 8 mei komt de voorzitter van de DNA met een statement. Natuurlijk hadden we wat meer gepland natuurlijk in feestelijke stemming, maar je weet dat we dus die activiteiten op een heel sober manier zullen herdenken, 155 jaar. Maar de voorzitter komt uit met een statement voor 8 mei. Oké, en wij gaan ervan uit dat hij een beetje zal hebben over zeg maar, de flow. Klopt, hij zal zeker het review laten passeren. En zeker kijken naar de hoogtepunten, maar ook dieptepunten die het parlement gekend heeft. Mm-hmm. En zo praten over het dieptepunt is een van ze die zeg maar, echt zo naar voren komt, is de brand. Is de brand van 1996 natuurlijk, maar je moet ook kijken. Kijk, volksvertegenwoordiging, dan denken we richting het kiezen van parlementariërs, het kiezen van je vertegenwoordiging in het parlement. Maar er zijn ook momenten geweest waarbij het parlement natuurlijk al buiten werking is gezet. En dat is ook natuurlijk een dieptepunt. Als we in het parlementaire geschiedenis terug mogen duiken, dan is dat ook een dieptepunt natuurlijk. Ja, ja. Maar hoogtepunten zijn er ook natuurlijk, zeker als we kijken naar ons algemeen kiesrecht, waarbij mensen dus konden kiezen, stemmen. Ja. En dat is 1938 denk ik. Maar ook dat er ook een vrouwelijke vertegenwoordiger werd gekozen, mevrouw Snijders-Howard. Dat is 1938. Ja. En pas na 58 jaar hebben we een vrouwelijke voorzitter gehad. Dus het duurt zeker een tijd dat onze vrouwen dus ook hun intrede hebben gedaan in het parlement natuurlijk. Dat ze ook gekozen mogen worden, maar dat ze ook mee kunnen doen. Want je weet dat ons politiek veld, maar ook op de wereld, dat het een mannenwereld was. Ja. Maar nu zien we dus dat een behoorlijk aantal vrouwen dan ook meedoen in het parlement. Dat stemt goed. Mm-hmm. Ja. Als we kijken naar de ontwikkeling, misschien is de vraag niet concreet voor u, maar meer voor de voorzitter. Maar ja, ik stel het even zo. Als we kijken naar de ontwikkeling die zeg maar, de volksvertegenwoordiging heeft doorgemaakt over de aantal jaren heen. Wat kunnen we zeggen over de positie van zeg maar de volksvertegenwoordiging anno 2021? Dat is altijd een uitdaging natuurlijk. Een parlement moet je zien als een wetgevende macht. En natuurlijk heb je de kerntaken die het parlement heeft om zeker het beleid van de regering te controleren. Maar ook wetten te maken om onze staat in te richten. Daarvoor is het de kerntaak. Ja. Natuurlijk moet de gemeenschap ook bewust gemaakt worden. Want de gemeenschap verwacht natuurlijk andere dingen van parlementariërs door de jaren heen. Maar als we bij de core business blijven, is de wetgeving, dat is eigenlijk de taak van, het parlement en de parlementariërs. Maar ook het controleren van het beleid. Dus ook elke cent die eruit besteed wordt, dat het goed besteed wordt en dat de gemeenschap ten goede komt. Ja. Aan de andere kant hoor je van luisteren dat mensen nogal veel afgeven op het parlement, dan zou het niveau niet het gewenste niveau zijn wanneer bepaalde discussies plaatsvinden of dat er gekeken moet worden naar een profiel van wat een DNA-lid zou moeten zijn. Wat is uw mening daaromtrent? Kijk, een bepaald profiel moet je wel hebben. Zeker een maatschappelijke oriëntatie moet goed zijn en politieke inzichten ook natuurlijk. Maar belangrijk is dat de discussies zuiver moeten zijn. Mm-hmm. En om die zuiverheid te behouden, moet je een dosis zeg maar zelfbeheersing hebben. Je moet een dosis kennis hebben en ook een dosis maatschappelijke oriëntatie. Waar we naartoe willen als maatschappij. Maar in die zin dat we kijken naar zeker twee groepen die er zijn, oppositie en de coalitie. Ik vind dat we dus daaraan zeker wat moeten oppoetsen. Okay. Dat de assemblée, de Nationale Assemblée als één eenheid zeg maar discussies voert om het beleid zeg maar te verbeteren, richting te geven en dergelijke. Dus dat moeten we verbeteren, want vaak zie je dus polarisatie, dat de oppositie altijd aan de andere kant staat en de coalitie pro-regering is. Maar de bedoeling is dat de assemblée als één eenheid optreedt en natuurlijk de richting bepaalt waar het land naartoe moet. Ja, eigenlijk hoor ik u zo stelletjes zeggen, meneer Mohanis, om me corrigeren als dat niet het geval is, dat we niet meer moeten hebben dat zeg maar oppositie bij elke witte wasje
alles negatief, precies, of negatief bejegend en wegloopt. Ja, ja, ja. Maar dat er daadwerkelijk nu een niveau moet gaan komen waarbij er daadwerkelijk voor land en volk, als wetten voor land en volk worden gemaakt. Hoor ik u dat zo zeggen? Ja, kijk, het ligt ook aan de overtuigingskracht natuurlijk. Als de regering met een voorstel komt of als er een wetsvoorstel komt, ook het beleid. Natuurlijk moet je dat kunnen overtuigen, ook het parlement, maar ook de coalitie en de oppositie. Een coalitie mag nimmer een verlengstuk zijn van de regering. Dat moeten we apart zien, de wetgevende macht. Maar ik wil naar een punt toe dat we dus het imago van de assemblee zeker moeten oppoetsen. Want naar de gemeenschap toe is het niet netjes, is het niet mooi. Ja. En niet aantrekkelijk om te kijken naar discussies die niet zuiver zijn. Ja. Mevrouw Loosing, als we praten over imago opboezen, dan heeft uw afdeling ook een belangrijke rol daarin te vervullen. En hoe ziet u uw rol binnen dat geheel? Ja, klopt. Als hoofd van de afdeling zijn we nu bezig, of ben ik nu bezig samen met mijn personeel, om na te gaan hoe wij onze imago, de imago van het parlement, naar buiten toe, hoe we het kunnen verbeteren. Een van de dingen waaraan we werken is het feit dat het volk eigenlijk niet heel veel afweet van waarmee parlementariërs zich bezighouden. Volgens hun is het alleen maar in de vergaderzaal komen zitten en heel weinig zeggen. Maar dat klopt niet. Achter de schermen zijn ze met heel veel bezig. Bijvoorbeeld de commissievergaderingen die ze moeten voorbereiden als commissievoorzitter of als lid. Dus wat we nu gaan doen is dat wij veel meer met een programma's gaan komen. Met activiteiten waarbij wij gaan belichten de taak van de parlementariërs, waarmee ze zich bezighouden. We gaan ze ook volgen hoe zij hun dag plannen naar het parlement toe. Naar hun werk als parlementariër toe. Ja. Met die dingen willen wij een beetje meer de gemeenschap informeren van, van het werk van het parlement. Ja. Eigenlijk zeg maar, is er al een positieve richting. Is er gegeven aan het geheel. Want vroeger was het niet zo dat je live de debatten kon volgen. Het zij via internet en via de televisie enzovoort. Maar nu is dat wel het geval. Ja. Toch, vroeger was het alleen via radio. Boskopo alleen. Maar nu heb je wel dat je naar de tv kan kijken of dat je het online kan volgen. Dus het is wel een positieve stap in een, zeg maar, een goede richting. Ja, klopt. Is dat, dat is bedoeld voor burgers om zelf een beeld te vormen van wat daar binnen gebeurt. Mm-hmm. Want voordat ik in het parlement was en ik naar de media berichten in de kranten als ik ze volgde. En dan had ik altijd een gevoel van, er gebeurt alleen maar negativiteit daar zo. Ja. Eventjes een gevecht en dat haalt de headline en zo. Maar als je als burger zelf de vergaderingen kan volgen, en dan kan je zelf een beeld hebben van hoe het eraan toe gaat. Ja. Dat het bepaalde momenten zijn waarbij het heftig is en dat merendeels er gediscussieerd wordt over de onderwerpen die aan de orde zijn. Dus ik denk dat we daar hard aan moeten gaan werken. En om zodoende het beeld in de samenleving positief te beïnvloeden. Oké. Tot slot, heer Mohan, wat kunnen we nog meer verwachten rond 155 jaar DNA? Ja, kijk, als parlementariër wil ik hier aan trekken. Het is een project dat onder de commissie valt. En we willen dus zeker een goede sfeer hebben in het parlement. En dat moeten we zelf creëren. Niemand anders gaat voor ons kunnen doen. En we gaan ook proberen om het parlement als één geheel te krijgen. Om het beleid en richting te geven aan het beleid. Ja. Dus dat is eigenlijk mijn doel eigenlijk als commissie. Maar ook dat er ook de kloof tussen oppositie en coalitie, dus dat wat we op tv zien, dat we dat moeten vervagen. Mm-hmm. En dat we dus als één parlement naar buiten treden. Okay. Verder wil ik zeggen dus dat ik de gemeenschap natuurlijk wil feliciteren met 155 jaar volksvertegenwoordiging. En het personeel, vaak wordt het personeel vergeten, ja, maar er wordt heel veel gedaan achter de schermen. De parlementariërs met het personeel van de DNA komt natuurlijk met een heleboel activiteiten. Dat wat we zien is een stukje van het resultaat dat er voorwerk is geweest. Verder wil ik vragen aan de gemeenschap, zeker aan de gewezen leden. We zijn bezig met een fotocollage, het boekwerk dat we willen uitgeven. Als gewezen parlementariërs ook wat beeldmateriaal heeft, archiefmateriaal heeft, foto's heeft, oude foto's en dergelijke,
willen we hun natuurlijk vragen om hun medewerking te verlenen, dat we dat ter beschikking krijgen om ons project dus compleet te maken. Ja. Waardoor we dus een boekwerk neerzetten dat zeker voor het nageslacht dient en dat ze kunnen induiken wat in de geschiedenis is geweest binnen ons parlement. Ja. Wij gaan ervan uit dat zeg maar de gewezen DNA-leden dat hebben gehoord. Als ze bereid zijn zeg maar hun medewerking te verlenen, bij wie moeten ze contact leggen? Waar moeten ze zeg maar het archief materiaal geven? Het contactpunt zou ik zeggen, mevrouw Luzeng. Zij is bezig met die activiteit. En het zou goed zijn als we dus een heleboel. Ik weet dat er een heleboel fotomateriaal, archiefmateriaal buiten ligt. We hebben natuurlijk een heleboel verloren in de brand van 1996. Ja. En natuurlijk ook bij STVS was er ook wateroverlast en al die dingetjes die we gekend hebben. Ja. Dus ik hoop dat we dus vanuit de gemeenschap, los van gewezen parlementariërs, maar ook burgers die wat materiaal hebben, dat we kunnen hun medewerking kunnen verlenen. Dat we dus ter beschikking krijgen om het vast te leggen. Okay. Mevrouw Loonzijn, misschien kunt u een contactnummer doorgeven of zij mail, zij telefoon. Ja, klopt. En ieder die over informatie van het parlement beschikt en die heel graag met ons zouden willen delen, kunnen dat doen via de mail op informatie@dna.sr of g.loseng@dna.sr. Misschien kunt u dat even weer herhalen hoor. Informatie@dna.sr. Gewoon informatie uitschrijven, alles met kleine letters. @dna.sr of g.loseng@dna.sr of gewoon simpel bellen naar 47 11 75, en dan zullen we dan verder het proces begeleiden. Oké. Nee, dan heeft de samenleving dat gehoord. De heer Mohan mag ik bedanken, mevrouw Lussen mag ik bedanken voor uw aanwezigheid en heel veel succes toe wensen rond de viering van 155 jaar DNA. Dank u wel. Ja.